Ik hou niet van mijn mama als ze boos is. Ik ben daar zelfs bang van. Ik hou van paarden. Ik ben al naar Nina gaan kijken en ik vond dat heel mooi. Ik heb een geheimje en ik ga zeggen. Oeh, dat is het geheim niet meer. Wel een geheim van heel de klas. Voilà. Ik zing altijd op het toilet. En in de douche en in mijn bad. En vind je dat leuk? Ja.